Allemaal! Daar zijn we dan! Waarom ben je begonnen met YouTube? Nou, ik keek zelf YouTube en toen dacht ik, ja, kijken is leuk, maar zelf doen is nog leuker. Maar vooral heel benieuwd wat jullie ervan van vinden en wat jij ervan vindt. Ja, ik vond het heel erg leuk. En ik zou wel met heel kleine iets willen maken. Dat lijkt me geniaal. Ik heb gewoon nog nooit echt met hem gechilled, dus dat lijkt me leuk. Jorik, als je kijkt, let's chill. Komt er weer een nieuw 100% boek? Jazeker, ik ben net naar Tokio geweest. Ja, en, dat ja, en de volgende wordt dus 100% Coco Tokio. En hoe vind je het om Coco te spelen? Ontzettend leuk. Het is ook grappig, omdat Coco zo anders is dan ik. En daarin kan ik me echt wel helemaal verliezen in de rol. Dat is heel gaaf. Hallo. En ik heb er al eerder met Kelvin geïnterviewd. Dat dacht ik al. Ik herkende dit allemaal ergens van. Is je microfoon? Ja, dat dacht ik. Leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video van mij. Vandaag heb ik weer een fotoshoot. Dus ik ga weer filmen achter de schermen voor jullie. En ik heb er weer super veel zin in. Want het is een fashion shoot met allemaal soorten kleuren. En bij die kleuren hebben we outfits en accessoires. En dat vind ik heel leuk, want ik hou echt van kleding en van accessoires en van fashion. Dus ik ben super benieuwd hoe het gaat worden. En ja, ik heb er dus ook, wat ik al zei, super veel zin in. En heb jij nou zin in deze vlog? Doe dan even een duimpje omhoog. Abonneer ook op mijn kanaal. En klik op dat belletje, want dan mis je niks van mijn video's. En let's go! Hallo, ik weet niet wat ik doe. Oh, dat is JJ. Ik ken die JJ. Ja, J en D. J en D. Ik ga me nu omkleden naar geel of groen. Ik denk groen. Ja, groen. Ik wil groen, dus we doen groen. En ja, dat gaan we eigenlijk doen nu. En blauw heb ik net geshoot. Ik weet dat dit is. Ja, dat is lekker, hè? Dat is wel. Komt dat ook van het dansen? Ja. Oké. Okay.
is die. Vraag iemand leuk. Hebben ze gewoon. Ja, toch? Ja, dit is mooi gewoon. Dat wil ik. Ik zit nu weer in de auto op weg naar huis. En ik vond het super, super leuk en super gezellig. En ik vond dus de kleuren ook perfect. We hadden natuurlijk nog niet de kleding bij de achtergronden gezien. Maar die paste helemaal leuk. En ja, ik vond denk ik de kleur geel en groen en lila de leukste kleuren. Want ja, geel is gewoon mijn lievelingskleur. En die vond ik echt heel, heel, heel leuk. En ik hoop dat jullie natuurlijk ook een hele leuke vlog vonden. Dus vond je dat nou? Doe dan een duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal. En klik op dat belletje, want dan mis je niks van mijn video's. En de resultaten kan je natuurlijk bekijken op mijn Instagram en of Facebook. En dan zie ik jullie de volgende keer weer.